Ik zie haar alleen. Niemand rond me. Enkel het water van de zee, de aarde onder mijn voeten en de zuurstof in de lucht. In alles wat ik doe, elke uitdaging dat ik kan gaan, zoek ik contact op met haar. Water, aarde, lucht. Je kunt de golven van de Noordzee traceren. Brandende zand van de woestijn overwinnen. En bergen beklimmen, omdat er op de top nauwelijks zuurstof is. Maar de grootste uitdaging is om alles samen te doen. 4 kilometer door het water, 180 kilometer buiten tegen de wind en 42 kilometer lang vechten met grond onder je voeten. Niet denken, maar 8 keer. 8 dagen elk hoor. Van eiland naar eiland. Op een plekken waar dat ze alle drie zien. Water, aarde en lucht.